Goeiedag. In deze video wil ik graag aandacht schenken aan een hele bijzondere tuinplant. Dat is de teunisbloem. De teunisbloem is vernoemd naar een hele beroemde monnik. Dat was Sint Antonius. En Sint Antonius leefde ongeveer 800 jaar geleden en zijn sterfdag is op 13 juni. En rond deze datum gaat deze plant altijd bloeien. Persoonlijk vind ik de namen die ze in andere landen aan deze plant gegeven hebben beter passen. Want daar noemen ze hem avondroos of nachtbloem. En dat komt omdat teunisbloem een hele bijzondere bloeiwijze heeft. Als je goed kijkt zie je misschien al dat de bloemen nu een beetje hangen. Teunisbloem is namelijk een nachtbloeier. Andere bloemen die doen allemaal hun kopjes dicht op het moment dat het gaat schemeren. En teunisbloem doet dan juist zijn bloemen open. En hij blijft de hele nacht bloeien. Hij ruikt dan heel erg lekker. Hij trekt nachtvlinders aan en bepaalde motten. En in principe kunnen de bloemen geen 24 uur aan de plant blijven hangen. Want de teunisbloem kan niet tegen fel zonlicht. Dan laat hij zijn kopjes hangen en dan zie je overdag dus eigenlijk een beetje een zielige plant. Maar wanneer het in de avond weer gaat schemeren, dan staat hij weer volop te bloeien. Dus dat is natuurlijk heel bijzonder in de plantenwereld. Er zijn meerdere teunisbloemen en voor medicinaal gebruik wordt vooral gebruik gemaakt van de middelste teunisbloem. Zo noemen ze deze plant. Die heeft van die fluoriserende gele bloemen. En wanneer het maanlicht schijnt, dan weerkaatst dat licht en dan geeft het een heel sprookjesachtig geheel in de nacht. En het bijzondere van deze plant is dat hij reageert natuurlijk op de maan. En een cyclus van de maan, dat is ongeveer net zo lang als de cyclus van de menstruatie. En er is een theorie dat de energie van de maan, dat die invloed heeft op de vrouwelijke voortplantingsorganen. En heel veel vrouwen die herkennen dat waarschijnlijk wel. En het bijzondere is dat deze plant ook voornamelijk gebruikt wordt bij klachten aan de vrouwelijke organen. En dat zijn dan menstruatieklachten, krampen, PMS, overgangsklachten, maar ook onvruchtbaarheid. Maar het wordt ook gebruikt bij de bevalling. In Nederland is dat eigenlijk niet bekend, maar in andere landen gebruiken ze capsules van de teunisbloemolie. Vrouwen gaan dan vanaf week 38, doen ze die capsules in hun vagina om de baarmoeder voor te bereiden op de bevalling. Maar deze plant kan eigenlijk veel meer dan alleen de vrouwelijke organen in balans brengen. Er zit namelijk een stofje in het zaad, of eigenlijk in de olie die dan geperst wordt. En dat heet gamma-linoleenzuur. En dat stofje dat is nodig voor de opbouw en het herstel van alle cellen in ons lichaam. Dus de huid, de ogen, de zenuwen, de bloedvaten, de hersenen, nou, noem maar op. En normaal gesproken moet het lichaam zelf dat stofje aanmaken. Maar daar heeft het allerlei verschillende ingrediënten voor nodig. Nou, zie je het een beetje als een appeltaart. Je hebt allerlei ingrediënten nodig en jouw lichaam maakt daar dan als het ware de appeltaart van. Maar op het moment dat de appels bijvoorbeeld ontbreken, dan kan je geen appeltaart bakken. Nou, het mooie van teunisbloem is dat hij meteen dus, als het ware zo, die appeltaart meteen aan jouw lichaam geeft. En die hoeft het niet dan zelf te maken. En omdat de teunisbloem dus helpt bij de opbouw van alle cellen in het lichaam, kun je hem dus ook heel breed gebruiken. Er is heel veel onderzoek gedaan naar ontstekingen en de olie van teunisbloem. En ontstekingen, die heb je bijvoorbeeld bij reumatische klachten, maar ook bij MS. En mensen die het gebruikten, er was een onderzoek. En 60% van de mensen die teunisbloemcapsules gingen gebruiken, ja wel in een hoge dosering, maar die konden hun medicijnen laten staan. Dat is natuurlijk hartstikke hoog. Maar ook helpt de olie om de werking van de zenuwcellen te verbeteren. En daarom zijn er ook heel veel goede resultaten bij kinderen met gedragsstoornissen.
Want daarbij liep die prikkeloverdracht die liep niet goed. En met behulp van teunisbloemolie ging die wel goed. Maar ook is het heel goed voor het geheugen, voor de concentratie, vermoeidheid. Alles in je hersenen. En ja, daar heb ik nog wel een mooi voorbeeld van. Want een opa van een vriendin van me, die zat in een verpleeghuis. En nou ja, er zat niet zoveel leven meer in opa. En zij dacht, nou, hij krijgt ook ja, veel te weinig goede voedingsstoffen. Dus zij had teunisbloemcapsules gekocht. En aan het personeel gevraagd, willen jullie hem ja, een paar keer per dag een capsule teunisbloem geven? Nou, dat hadden ze gedaan, maar opa die kwam weer tot leven en opa liep zelfs weg uit het tehuis. Zo kan je zien wat voor effect de teunisbloem kan hebben. Nou, verder is het dus heel goed voor bloedvaten, voor hart- en vaatziekten. Ook preventief wordt het gebruikt, maar ook om het cholesterolgehalte te verbeteren. En ja, bij diabetes, bij neuropathie, schijnt het ook hele goede resultaten te hebben. Daar kun je ook, nou ja, als je daarop gaat zoeken op internet, dan kun je daar allerlei onderzoeken van vinden. Maar er is ook één nadeel. Want al die onderzoeken die zijn gedaan naar de olie van de teunisbloem. En ten eerste ja, moet je die zaden dan persen om olie te krijgen. En je hebt heel veel zaad nodig om olie te verkrijgen. En ten tweede bederft die olie heel snel als er zuurstof bij komt. En daardoor stoppen ze de olie dus allemaal in capsules. Nou, dat is heel erg handig. En daardoor kunnen ze veel langer bewaard worden. Maar het nadeel is dat ja, die capsules gewoon heel erg prijzig zijn. En als jij ja, een kuur wil doen, ja, dan kost dat best wel wat. Maar ja, er worden tegenwoordig bijna geen onderzoeken meer gedaan naar de plant zelf. En eigenlijk is dat ook wel nou ja, logisch. Want een onderzoeker die investeert heel veel geld en die wil het terugverdienen. En die weet heus wel dat wij geen apparatuur in huis hebben om zelf olie te persen. Dus ja, dan zijn we van hun afhankelijk. Maar gelukkig is er nog wel veel informatie bekend. Ja, dat is afkomstig van de Indianen, want zij maakten wel gebruik van de hele plant. Ook bij allerlei kneuzingen, botbreuken, spierscheuringen en dergelijke. En ik weet niet of die Indianen toen echt wisten waarom ze dat deden. Maar door huidig onderzoek blijkt dus dat er nieuwe cellen worden aangemaakt met behulp van teunisbloem. Dus daarom snap ik wel dat ze dat daarvoor gebruikten. Zelf kun je het ook nog gebruiken bij allerlei klachten aan de huid. Aan acne, een droge huid. Want ja, teunisbloem die voedt de huid en die herstelt het. De Indianen wisten ook dat alles aan de plant eetbaar is. De wortel die is voordat de plant gaat bloeien, is die eetbaar. En die kun je eventueel koken, net als aardappelen, en dan pureren. En vroeger was er een spreekwoord en men zei dat 1 pond teunisbloemwortels meer kracht gaf als 100 kilo ossenvlees. Want in teunisbloem zit namelijk een stofje die verwant is aan vlees, bepaalde eiwitten. En ja, vroeger, mensen die weinig geld hadden, die aten dan de wortel van de teunisbloem om toch die stoffen binnen te krijgen. En daarom werd de teunisbloem ook wel armeluisham genoemd. Verder kun je de bladeren eten. Je kunt ze rauw eten als ze jong zijn. Maar je kunt ze ook eventueel even roerbakken of stoven of koken. En de oudere bladeren die zijn wat bitterder, dus die moet je sowieso even koken. De jonge stengels, de bloemknoppen en de jonge zaadknoppen, die kunnen ook gegeten worden. Maar als je die zo eet, zijn ze heel stug. Dus die moeten ook eerst gekookt worden en dan kun je ze eten. En de bloemen zijn eetbaar. En de bloemen die kun je bijvoorbeeld in een gerecht doen. Alleen het nadeel is ja, dat ze heel snel slap gaan hangen. Dus je moet ze of in de ochtend en misschien lukt het nog bij de lunch kun je ze gebruiken. Maar daarna heb je kans dat ze slap gaan hangen, want ja, ze kunnen niet goed tegen fel zonlicht. Ik maak er ook graag thee van, maar het beste kun je die dus gewoon in de avond plukken nadat ze allemaal open gegaan zijn. Dan pluk je de bloemen en je kunt ze ook drogen. En dan komt ook die kracht van de maan, die rustgevende werking die de maan heeft en waar deze plant het zo goed op doet, die zit eigenlijk in die bloemen.
En ik drink dus vaak 's avonds voor het slapen gaan een kopje thee. En ja, ik merk zelf geen verschil met inslapen, dat ik veel sneller inslaap of zo. Maar ik merk wel dat ik veel dieper slaap. Ik word 's nachts ook niet meer wakker. En ik droom veel meer. En de teunisbloem staat bekend, de teunisbloemthee van de bloemen, dat het gebruikt wordt bij angsten. En dat is ook heel makkelijk te onthouden wanneer je denkt aan de plant die in het duister groeit. In het duister waarin veel mensen bang zijn natuurlijk, maar ook voor hun eigen duistere kanten. En energetisch zeggen ze zelfs dat deze plant kan helpen om je eigen licht te laten schijnen. Hij schijnt natuurlijk ook in het donker. En hij kan je dan helpen. Ja, ieder mens wordt geboren met bepaalde kwaliteiten. En heel veel mensen houden hun kwaliteiten voor zichzelf. Maar ja, het is natuurlijk wel belangrijk dat jij ook je kwaliteiten aan andere mensen meegeeft, zodat zij er ook van kunnen profiteren. Dus dat kan energetisch deze plant voor je betekenen. In andere landen is thee van teunisbloem ook te koop. In Nederland heb ik dat nog niet kunnen vinden. Maar wie weet, als jullie er allemaal om vragen, dat daar wel verandering in komt. Maar de teunisbloem kan ook de nervus vagus kalmeren. En dat is de belangrijkste zenuw in ons lichaam. En hij kan ervoor zorgen dat spieren ontkrampen. De teunisbloem kun je dan gebruiken bij verkrampte spieren in je nek en schouders bijvoorbeeld. Maar ook bij, als je merkt dat je vaak gebalde vuisten hebt of je benen op slot zet. Maar ook bij pijn in de buik door angst of veel zorgen. Maar ook bij maag- en darmstoornissen. Ook door, die veroorzaakt worden door te veel zorgen. Maar ook, vooral vroeger, werd hij gebruikt bij luchtwegklachten. En met name bij astma en kinkhoest. Dan heb je het natuurlijk heel erg benauwd. En de teunisbloem heeft dan die ontkrampende werking, waardoor je meer ruimte kreeg en meer lucht. Dus je kunt hem echt, de plant zelf ook nog wel medicinaal gebruiken. Ja, theoretisch zou je ook van het zaad thee kunnen maken. Maar zaad moet je altijd tussen de 10 en 20 minuten koken voordat het zijn werkzame stoffen loslaat. Alleen wordt gezegd dat van teunisbloem de werking beter is als je het niet verwarmt. Maar je zou wel die zaden bijvoorbeeld over een salade kunnen strooien of over een toetje of ander gerecht. Maar denk dan echt in hele kleine hoeveelheden, een half theelepeltje per keer. En dan hooguit 3 keer per dag. En op het moment dat je capsules wilt innemen, dan kun je het beste even naar de drogist gaan. Want daar verkopen ze dus heel veel capsules met teunisbloemolie erin, of alleen puur met teunisbloemolie. En het personeel daar kan, als het goed is, jou een persoonlijk advies geven. Want als je bijvoorbeeld medicijnen gebruikt of andere bepaalde klachten hebt, dan kun je dat beter even overleggen met een deskundige. Wat wel bekend is van de teunisbloem, is dat het wel tijdens zwangerschap en tijdens borstvoeding gebruikt mag worden door de moeder. Maar dan wel in een lage dosering. Want juist al die stofjes, dat gamma-linoleenzuur, wat zo goed is voor de opbouw van de cellen, dat is natuurlijk heel goed voor die opbouw van de foetus. Nou, er is nog veel meer informatie te vinden over de teunisbloem. Ik heb er zelfs een heel boek over. Dus als je dit interessant vindt, dan kun je er nog veel meer informatie over vinden. Ik hoop dat jullie net zo enthousiast zijn geworden over deze plant als dat ik ben. En ik hoop ook dat jullie mij willen helpen om deze oeroude kennis weer door te geven aan andere mensen. Want ik denk dat het heel belangrijk is dat deze kennis niet uitsterft. Je mag eventueel deze video daarvoor delen. En ik zou het leuk vinden wanneer je iets hebt meegemaakt met de teunisbloem, dat je dat ook onder bij de reacties vermeldt, zodat ook andere mensen het kunnen lezen. Nou, bedankt voor jullie aandacht en tot de volgende keer.